Wat opvallend is dat je zegt dat er een soort acceptatie is van Big Leagues activiteiten op de vleerbasis Ljouwert. Benam in Noord-Friesland, 20% daar accepteert eens dat er vleien wordt, dat er oefenen wordt door F-35's. Er is ook type voor de komst van een munitieopslag en oren oefentrein. Waar een probleem zit, dat is een explosieve trein. Dus een trein dat oefenen wordt met explosieven. Nou, daar is hier in Friesland volgens mij geen draagvlak voor. Maar dat is er dus al voor het oefenen met jachtvleertuigen. Zo docht ek blikken op stritten in Dokkum. Die horen we wel. Ik woon in Verwert en daar komt hij wel eens voorbij, zeker met de oefeningen van de laatste tijd. Maar ja, dat hoort er dan een beetje bij. Hè? Zo zijn ze aan het voorbereiden. En dat is dan even niet anders. Ja, regelmatig. Ja, ik ben zelf in Holwert en daar ben een hele prutte van die... ja, klopt. Had je daar oerlast van? Nee, dat valt mij. Nee, het is vaak hoe die, dus geen probleem. Friese verwacht je dat er eerder een oorlog is onder de grenzen van de NAVO-land, dus bij de Baltische Staten, bij Finland, bij Polen, als hier in eigen land. Want hier in eigen land, ja, daar is de verwachting net dat hier heel gauw vochten worden zal. Ik denk ook niet dat de oorlog komt, dus het leeft ook niet zo voor me. Het is veel spannender voor Estland, Letland en Litouwen en zo. Ik hou er wel rekening mee dat dat kan, ja. Dat wil zeggen dat ik de Russen niet wil onderschatten. Absoluut niet. Bist er ik bang voor dat er een oorlog uitbreekt waarbij er in Nederland vochten wordt? Nee, daar ben ik net bang voor. Mocht het zo komen, zou dan zelf ik mij vechten? Altijd maat wel. Oors net, maar altijd maat, ja. Dus je wel bereid bent, zoals net vluchtje of wat hoor. Nou, dat weet je net. Nee, ik denk, ik zelf net, ik had wel iets erbij tussen zitten. Dus dan vecht ik liever zelf net mee. Maar ik denk dat mijn man wel zelf mij vechten zou.